dames willen graag zwemmen. Nou, en u gaat weer terug? Ja, ja. Ja, oké. Ja. Dus 8 euro alsjeblieft. 8 euro. Nou, eens kijken of we het hebben. Hebben we feest vandaag? Nou, ik ga ermee ophouden. Kijk eens aan. Ja. Na een carrière van hoeveel jaar? Nou, als je een carrière wil doen, 15 jaar. 15 jaar. Ja, Wat ja. mooi. Met goede herinneringen? Ja, alleen maar. Alleen maar? Ja, alleen maar. Oké. Je houdt hem op, hè? Ja, jong. Vind je het leuk of... Nou ja, leuk, jammer. Ja. We hebben weer een bekend gezicht weg. Ja, ja. Ik vind het zo jammer dat u weggaat. Ja, waarom? Omdat u zo'n leuke badmeester of iets bent. Of iets. Ja, ik weet niet hoe dat heet. Ik weet niet Nee. hoe dat heet, maar kunnen wij een aardappel kopen? Ja, straks. Hey, lekker zwemmen. Oh, fantastisch meid, dankjewel. Heb je die zelf gemaakt? Ja. Poepoe, lijkt wel een Picasso. En wat maakt hem nou zo goed? Nou, hij is gewoon heel aardig altijd. Oké. Nou, dan wil ik stil van een nou dol op, anders ga ik nog janken. Nou ja, doei, hij doet het toch niet. Maar nee, ja, ons kent ons, hè. Het is gewoon een hele brede club. En dat brengt de sfeer in het bad. Eu já lavei o meu carro, regulei o som. Já tá tudo preparado, vem que o Greg é bom. Menina, fica à vontade, entre e faça a festa. Me liga mais tarde, vou adorar, vamos nessa gata. Me liga mais tarde, tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular até o sol raiar. Gata, me liga mais tarde, tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular. Que hoje vai rolar o tchê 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 tchê. Gustavo Lima e você tchê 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 tchê. Se você me olhar, vou querer te pegar e depois namorar. Curtição, Gustavo Lima. En wat zul je het meest missen? Het meest missen, de heerlijke chocolademelk van Joker. Oh, heerlijk. Oh, ja, dankjewel. Geweldig. Hey, Jaron, bedankt voor die fijne jaren, hè? Ja. Succes. Kort. Tjen, hè? Ontjen, hè? Hoi. Hoi. Goeie. Hoi. Ben je ook man? Nou, mijn kernplanten nemen onze planting. Wat is zo wat? Juist hem. Nou, leuk dat je mij wel langs komt, man. Ja dan. Ja, maar je brengt me wel in verlegen niet, hè? Hoezo? Nou, ja, dat krijg je niet eens een camera op jou en ja. U doet niks. Mhm. Van achter de haar gewoon. Ja, daarom. Dus vandaar. Ja. Ja. En als je hier zo bezig bent, wat denk je dan nog? Dan denk ik erom om zo gauw mogelijk naar de jungle waarom te gaan. Daar heb ik een keer in wennen. En dat is het enige waar ik dan mee bezig ben. Want dat vind ik het belangrijkste wat er is. Het mooiste wat er is de natuur. Joh, in de jungle wennen? Ja, zo goed als ja. Ja. Bedoel je dan in de wouden of bedoel je dan? Nee, ik bedoel echt de oerwouden. Dus echt het klimaat er bij. 30 graden, zo wat. En waar wie dat dan? Nou, in het Caribisch gebied. Op een eilandje. Dat. Ja. Hoe en waarom? Omdat hij mijn passie leidt. Ja. Maar hoe kwam je daar? Nou, om gewoon zo dicht mogelijk bij de natuur te wezen. Om zo van, nou ja, en het klimaat. Gewoon prachtig, alles. Maar ik ben wel een reusachtig echte Fries. Dus ja, ik vind Friesland ook prachtig. Dus er is helemaal niets in uw prachtige land. Maar ja, dat is wat mij meer trekt. Maar jou bent op een gegeven moment in Friesland gestapt? Caribisch gebied? Klopt. Precies zo gang, ja. Tint mooi. Alleen nog ben ik gang en ik ben 4 jaar lang daar geweest. Ik ben in 2010 weer omgekomen. Wat heb je daar dan dingen? Werken, ik ben kok van beroep. Kok in de jungle?
Nee, wel in een restaurant natuurlijk, maar ik ken het helemaal in de jungle wennen. Nee, dat is een beetje een apart verhaal, maar zo dicht mogelijk bij de natuur. Ja, ja. Ja, dus alle sangria mogelijk, dat is wat ik altijd op zoek. Ik ben nou even omgekomen, want ik voor familieredenen, omstandigheden. En dat is nou zo goed als, alles is veel te goed en lekker. Dus ik denk dat ik binnenkort weer... Ja, hè? Ja, dat is verder met, ja. Ja. En waar voerde daar dan heen en in? Nou, ik zit op dit moment aan Azië te denken. Azië? Ja, en dan gebieden waar een soort water is, rivier en nog wat ongerepte natuur. Voor mijn gevoel overleef ik in Nederland. Daar, dat is het leven. Ja, ja. Dit is overleven. Ondanks dat we natuurlijk... Het is prachtig, we hebben een heel soort rijkdom hier. Het is een en al rijkdom. Ik weet niet waar ze het door hebben met de recessie, maar het zal wel. Dat is dan hun probleem. En dan bedoel ik letterlijk hun probleem, omdat het is hier zo geweldig, het is hier zo prachtig. We komen hier echt helemaal niks te kwaad. Maar daar kom je wel eens wat te kwaad. En dan is het wel eens wat... heb ik een heel soort omheen gezien dat je blij mooi was, dat je eten kan op een dag. Ja. En dat soort dingen. En dat wil je wel eens 400 schatten. Ja. Ja. Maar toch, materialisme, het interesseert me niks. Maar dat is het verhaal. Hey, hij moet oer dit jacht heen. Trorinnen, dat moet ik hoeven. Tje, hast du deze vast? Ja? Oké. Tje, dat kan onderwijs niet gebeuren. Op strafkamp. Dit doen we voor de lol. Nee, dit is de oefenje voor de strontrace. En wij gaan nu 8 man die het ouder zijn dan 60 van het Scootjemuseum. En die doen mij dit jaar aan de strontrace. Nou, dat is zo 2-3 weken in Warkum geven voor stad. Maar we moeten nu trainen. We moeten zien hoe het is in de bergen. Een soort man had het nog nooit dien. Ik zie het wel vaker dien, maar... En met de vaarboom. En we moeten ook een stukje roeien. Zielen, dat kennen we wel. Ja, maar met alle respect, dit is toch een beetje de seniorenploeg als ik het jet heb. Dit is de seniorenploeg, ja. En daarom die reglementen ben ik zo... Als je jonger bent dan 16, dan ben je halve kracht. En dan ben je ouder dan 60. Nou, dat is ik. Die mag je voor heel mij. Maar wij krijgen al bij heel een jaar. Je hebt het conditioneel nou al aan? Nou, we hiem je er soms hoor. Ja, daar komt het. Ja. Hey, vorige week hebben we goed getraind, maar dit is wel weer een goede training. Is dit nou hobby? Ja, dit is uw sport. Hobby, het is een sportje. Want het komt erop aan. Ja, dat heeft niet, jongen. Ja. Maar we hadden er alle keer een heel soort willen in. En nocht. En we vinden het ook een uitdaging. Het is een hele eind. 's Nachts trossielen. En zien dat je dat hele eind zielen kennen zonder dat je die motor starten. Dat je geen drup dieselolie verstoken. En dat we met een vracht stront van Friesland naar Holland varen. En is dit maar deze wat oudere ploeg, is dit medisch kijk nog wel verantwoorden?
Ja, we gaan een defibrillator, nou, dat defibrillator on boord, want die zit op een accu. Hoe heet dat? Een defibrillator. Ik weet, nou, het is zo moeilijk wordt, dat kunnen wij net eens uitspreken. Doe maar een bal. Ja, ik straks heb je in de haar zitten. Nou, daar gaan we. Maar joh, 24 hier toilet, juffrouw? Ja, hoor ik het vol, hè? Ja. Ja. Leuke mensen, vervelende mensen, alle soorten mensen krijgen we hier. Ja. Maar ja, mijn badgasten die altijd komen, die, nou ja, die verheugen zich als ze mij joggen. Ja? Tuurlijk. Ben je zo populair? Popiopie. Popiopie toch? Als er je 24 je zist. Ja. Nou, dan bouwt de baan op met die meisjes, hè? Ik doe het schoonmaakgebied en hij is voor het, nou ja, als er een bril kapot is, als er een met... Ja. Ja, wat er is hier een bril door de midden knapt, dat gebeurt ik wel eens. Ja. Ja. Hij is alle soort bil omhoog. Maar een wc-skinmatch is toch eigenlijk helemaal net leuk werk? Dat vind ik prachtig. Ja. Ja, ik vind dat gewoon mooi werk. Ik heb vroeger altijd in het bejaardencentrum gewerkt. Nou ja, dan moest ik van alles aanpakken. Ja. Dus, maar dit is momenteel de huis. Hier. Ik zit hier meer dan thuis. Maar zit je hier dan net in de stank? Ik stink je nooit. Nee. Ze ben al geparfumeerd. Het zijn alle keer geparfumeerde mensen hier. Ja, dat is ideaal. Nee, het gebeurt heel weinig. Ze maakt je de potten zelf eens in. Dat valt wel mee, hoor. Af en toe heb ik een gevecht met een drol. Dat knipt hij er toch uit. Ja, denk je? Ja, en dan heb ik een roerstokje. En dan? Nou, dan maal ik hem. En dan wordt hij Anders kan hij niet Dan moet ik even... Nee, dan wordt hij net droog. Dan wordt hij er net droog. Want ik snap net hoe sommige mensen zulke produceren. Ja. Echt weer. Dan moet ik naar beneden daar, dan komt hij in de wc is verstopt. Nou, als dan short van mirakels. En dan heb ik speciaal stokjes in. Een speciale stok. Ja, en van de week weer een jonkje die kwam ik naar boven. Die zei, het toilet is verstopt. En die zie me zo raar aan dat ik die roerstok pakte. Ja. En toen stond die van... Ik zei, nou jongen, ik zei even malen. En dan is hij weer fijn en dan drukken kleer. Maar ja, er zijn mensen die hebben misschien een hele weekend net naar de wc geweest. Nee. Dat kan gebeuren, toch? Even de... Nee, niet waar, hè? Oh, ik heb er pijn buk van. Nou, de vreeg staat erom. Nee, maar viezigheid vies je nooit. Zie ik toch, een wc die verstopt is. Oh, filmt je me even? Kom hij er eens op. Just dat, Freddy? Ja. Nou, volgende vraag. Nee, ik weet niet meer, dank je wel.
Goeiedag. Goeiedag. Wie ziet de plak? Die zie je de plak. Ja, ik kom met jobbetje bij. En dan gaan we hierheen. En nou ja, dan moet spullen onder dak doen, zo gewoon mogelijk. Ja? En waarom kom je dan hierheen, hè? Nou, ik heb weer bij mijn dochter en ik ging maar dat ging net meer. En nou ja, dan zie ik je hoor, hè. Je ziet je nou een plakje voor jezelf? Ja. Maar en heb je dan een plakje nou voor? Ja. Hier, hè. Dit huis? Ja. Nou, dat is crazy, zo net. Ja. Hij belt er nou met mijn zuster. Van jouw zuster? Ja. Ja, zeker. Maar dat is het zo. Hij moet met elkaar opschutten kunnen, dat is het belangrijkste. Ja. En hoe oud of hoe jong en wat op het moment meest kust, het meest goed in het hart lijkt, dan mij de respect voor haar. Ja. Dat vind ik wat te meen. Ja. En ik ken dit mandje jaren, wat vroeger had hij in dat huis gewoond, dit ding hoor. En toen was ik al een liet jongetje in bedje en dan had ik hem dan een keer wie Thierry de Slinger altijd op televisie hier dat met wat rijkjes erop, dat van de binnenbaan van het fiets, een hele stukje. En die knapte met trouw. En die man die zo zijn lepelin naar binnen wind zetten, maar die wat ook in het bed lezen. Glees en die hakbal van mij. Ja. Dat net ja. Dat is mooi, hè? Nee. Maar ja, dat spreken wat de Duitsers zei, dat was eenmaal. Ja. Nee, het is al lang kijken, maar ja, ik weet dat er heel de trouwtest en alles veel, dat ik al van hem. Dat wat dat betreft, nou, dan ken je wel nog dikke 40 hier, ken je wel. Ja, wel denk ik. Ja, wel. Goh. Dat, maar ja, nooit weet dat ik met mijn zus daar... Onderhouding en zo. Ja, precies. Maar daar heb ik wel respect voor, ja. Nou, gelukkig. Ja, zeker. En mijn zuster, die had dat Perelina en Moffel en nou ja, die weet niks hoorde dan min en altijd bij me op visite en niet een keer gehoord en zit bij het maandje kwam, het is nu al meisje geworden. Oké. Dat is gewoon een vrolijke ganger. Nou, en wat hij tegenwoordig gelooft, dat is vrolijke meisjes joh. Ja. Huh? En hij heeft dan met elkaar een paar kennen, nou dat is toch ideaal. Ja. Dan nou, hobby. Huh? Ja. Ja. Kun je hem zelf wel gauw eens even erin? Ja, heel vaak. Even een klein. Kom maar, Dekkie. Hoe leuk is dit nou? Nou, ik vind het wel heel leuk. Ja. En ik hoe erachter je zo rent. Ik vind het wel leuk, want een zwaantjachter is om haar rennen, dat is wel bijzonder. Ja, dit zie je net alle dagen, hè? Nee. Nou, wij nou wel, maar horen meestal net echt. En hoe reageren de mensen in het dorp? Nou, van leuk en schattig. En wat had je hem daar achter je erin? Wij hingen de wind zei jonge zwaantjes, of aaien. En toen eigenlijk alle size fruit uitkomen. Maar dat wie het lukte en toen wien de 4 tiers die en deze laatste wie waans uitkwam. Toen ze waans die te midden met elkaar te zwemmen. Toen de vekers van deze aan droog. Toen leidde heel veel bij het water en ja, hij kon net goed zwemmen en hij en hem toen nog voetjes loodsen. Ja. En de voetjes die dan nog wat zie je.
En denkt Ducky nou echt dat Jim zijn hart en mem binnen? Nou, volgens mij wel, want hij zegt, ja, we gaan wel een paar keer bij de hart en mem horen. Maar dan, toen wij het in de garage gingen, dat hoor ik niet. Als je op de kat rek zitten, je dat wel vertrouwd? Ja, we hebben met ook even op een foto gewoon nice Ducky bij elkaar. Dat ging hartstikke goed. De kat doet niks. Nee, en de hond ook niet, dus. Want dit is een hele lelijk. Dat is eigenlijk een gewone hoerskot, maar ja. Hij komt, ja, gewoon naar boven om te poepen. Want hebben je met Ducky al wat gekke dingen mooi maken? Heeft er ook katten achter hem aan, hoor? Ja, één kat, die hier hem haast en toen jaag ik hem het voor. Dus voor de west. Want toen sluit ze mij de handdoek, want die stek mij. Ja, want ik had de handdoek mee, dus toen dacht ik zin dat ik hem krijg, maar dat hoeft niet. Wie dat wel heel goed voor. Ja. En toen lieten we hem nog even zwemmen. En toen zeiden we die kat nog één keer, maar toen weer de voort. En dan kwamen we bij de 4. Maar wat dat omgeeft, hij hem wel een hele verantwoordelijkheid met Ducky. Ja. Zwemmen. Ducky. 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 En hoe maakt dat nou als Ducky aan zijn grut wordt? Want zwaankind hebben ze mij heel grut worden. Ja. Dan schubben we gewoon, dan zetten we hem bij zijn heid en mem en bij zijn broekjes en zusjes. Ja. En dan schubben we wat er doet. Goeie. Hoi. Wat bestond we aan, man? Nou, ik ga even naar het dorpshuis daar. Oh, wat is daar? Nou, dan kan je allemaal spelen. Spelen? Ja. Zoals wat dan? Nou, bijvoorbeeld een ticketje en zo. Er zijn ook speelhuisjes. Wat zie je? Dus Mooi even, mooi. Ja, je mag wel even mee hoor. Ja, dan ben we nou net in het dorpshuis. Nou, die is nu niet open nooit. Oh. Maar je kan morgen, Ja. dan is die weer open. Oké. Oh, dat kan ik niet. Dan kan je altijd naar binnen toe gaan. Feestje, maar dan kan ik wel buiten komen. Maar het waait nou, ik hè? Ja. Heb je er geen last van? Nee, we hebben er nooit last van hoor. Regen is lekker voor je. Ja. Dan word je weer schoon. Aha, dus dan is wel een optimist. Ja. Maar en hoe staat net een jas aan? Nee, ze kan het verkouden worden hoor. Deze mevrouw kan verkouden worden nu. Ja, dat denk ik. Ja. Dit is eigenlijk ons dorp dan, als je dan hier op de huizen waar je altijd naartoe gaat om spelletjes te doen en zo. Ja. Het begint nou wel heel heel Ja. Ik denk dat we beter kunnen stoppen nu. Ja, dag wel. Maar ik wil nog wat doorgaan hoor. Hier, anders kom je met mijn buur onder de autoklep. Ja, goed. Ja. Ja, nou stel ik een beetje. Ja, kom jij erop. We hebben nog hè. Maar en je zie je hem dan? Ja, maar we kunnen ook in de regen toch spelen, toch? Ja. Speel ook wel eens in de regen hoor. Wat is nou je favoriete spel? Of speeltje? Weet ik niet. Deurtje bellen? Misschien ja. Nou, dat kan niet op school. Nee. Nee, maar op school zijn wel leuke spelletjes hoor. Oké. Simon, je drukt helemaal. Zal ik nog een beetje opschuiven? Ja, kom er maar bij. Op deze manier is alleen de cameraman weer. Dus dat hindert niks. Die camera die heeft wel iets om zich heen. Dus hij kan niet nat worden. Een capuchon? Ja, een capuchon, maar hij kan verder niet nat worden. Ik heb ook een capuchon. Ja? Oh ja. Geloof dat het zo gaat onweren. Onweren? Ja. Ik ben naar huis. Zo, het gaat wel hard zeg. Nou, ik denk dat het zomaar naar huis toe gaat. Ik denk dat het zo wel klaar is. Ja. Ja, hoi. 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 Hoi.
Ik hoop dat het op tv komt. Ja, nou vast wel. Ja. En maar gauw droge kleren aanloeken, hè? Ja. Of mijn handdoek, want je bent hartstikke ziek. Ja. Nou jongens, ga jongens. Ja, doei. Hoi. Hoi. Ging je wat heljen? Ja, ik probeer het al vanzelf. Je maakt het nog 30 kilometer in 12 uur. 34 kilometer. Oh, in 12 uur is dat helemaal, hè? Oh, geen jaar. Want je bent de allerlaatste, hè? Ja, maar ja, ik word toch. Maar toch in de laatste wezen zelf. Maar wil het net tijd om auto te stappen? Nou nee, ik ga nog even trooien. Ik wil helien. Ik wil helien. Ik wil helien. Maar je zit ik met scheef op een fiets. Ja, maar ja, dat is mijn heupen. Ik heb al lang een verkunstheupen. Zit er hier wat scheef in? Nou, zit me de ene, ja, dat zit net helemaal goed. Maar fietsen zit me, dat is wel wat. Ik kan beter wat fietsen rennen. Even wachten, meneer. Meneer, even wachten. Wil je even wachten? Ja. Even wachten? Ja. Even nog. Maar hij krijgt contact met het bestuur. En die heeft ze nu gezegd, wij mochten jou net meer gaan letten. Want jou heiligt het net, want het is namelijk zo. Het is nog 10 minuten voor 11 en je moet er nog 30 kilometer. Ik vind het nooit. Je mag je wel terug. Je mag je wel terug fietsen, maar tolenvoeren is de tolenvoeren. Ja. Als jou kwartier op 12 binnenkomen, krijg je geen medaille meer. Nee. Nou nee, dan pech. Ik ga een bol uitfietsen. Daar heb je ook gelijk aan. Ik heb een medaille. Ik fiets rooien. Oké. Dan ben je een medaille. Oké. Ik vind het jammer. Ja. Dat je een medaille krijgt. Nou, het beste. Dus je ging het allemaal achterom? Ja, we hebben besloten dat wij erachter blijven. Het is, nee, ik vind het net verantwoord om helemaal in te gaan. Nee. Stel je voor, hè, wat er wordt gebeurd, je gaat net een lekkere nacht in, denk ik. Nee. Ik lees op bed en dan denk ik best goed erbij. Ja, hè? Ja, dat kunnen we net op de zak komen. Nee. Stap je net gewoon uit? Nee, ik stap net al. Ik fiets naar een vriendje daar straks. Een vriendje? Naar een vriendje daar, ja. Maar waarom mag je daar nog in, hè? Daar kom ik wel uit, vriendje. Dus dan mag je nou helemaal naar huis te fietsen? Nou, helemaal.
En wachtte ik hier op jou in Bolzert? Nee. De laatste met die hier op mij. Ik net die Frans zit? Nee. Ik weet niet mooi een broer van mij of zit mij. Die met morgen weer aan het werk. Dus ik ben die laat op bed. Ha, heren. Ja, goeie jongen. Ja, goeie. Jullie zitten hier nou als lijsten? Ja, het is wat mooi waar, no? Ja. Ja, het is noffelijk buiten, hè? En het is nou mooi waar, dus we moeten erbij wezen. Ja, toch? Daar achterin, daar komt nog geen om. Er komt nog geen om. Nou, nee, mooi te leven. Het is toch tolle woorden geweest? Ja, het is tolle woorden geweest. Dat ben je fietser, joh. Ja, voor de 15 voor, dat is juist daar. Is dat zo? Jawel. Je had de laatste? Ja. Zullen we zijn taaljogen? Ja, we gaan zijn taaljogen. Ja. Maar dat was 4 dan, hè? Ja. Hey! Zo. Ik mag u niet meer laten gaan. Het is 12:30. Nou, dat vind ik nou, zit me. Meneer, ik heb orders. Ik fiets wel gewoon terug. Ik ben. Wilt u dan even 5 tellen wachten? Dan ga ik even in overleg nog met het bestuur. Ja. Als u nu in de bus stapt, dan krijg je nog een medaille. Doe je dat niet, dan krijg je geen medaille en deze wordt niet geregistreerd bij de andere ritten die je hebt gemaakt. Dan maakt het maar even. Daar win je. Ja? Oké. Zo. Bij mij zit er verder geen punt van. Ik zal jou de medaille, Jan, want ik om het jou denk ik om. Oh ja, want die hoeft. Uiteindelijk wel, denk ik. Maar ik zal hem je, Jan. Oh. Kijk eens even. Nou. Ik heb het toch verbracht en ik heb een medaille nou. Ja. En ik gang het dan. Nou, hoe ga je nou in de hoer staan? Ik ging wel op een fietsje. Nou, ik weet niet of dat wel maat. Ja. Hoe ben je al in Balzert komen van een man? Nou, op een fietsje. Ook op een fiets? Ik heb een fiets. En jullie rieden nou weer, willen nou naar Fransie, daar rieden weer op een fiets? Oh. Ja, dat wordt wel een probleem, denk ik. Is het, ja? We nemen uw verantwoordelijkheid en wij brengen jou ik naar thuis. Oh, nou, dat is niet goed. Nee, dat weten we wel, maar wij vinden wel dat het maakt. Ja. Ja. Dus we doen dat even. Ik vind het Even. wel hoor. Nee, serieus. Even. Maar goed, het is ook een tier voor een, misschien ook een tier voor jou met thuis binnen. Ja? Ja, zeker. Maar ja, dan krijg je in elk geval maar een goede gemoedsrust erbij. Dan kan ik maar een goede gemoedsrust erbij. Ik neem even een echte Sonoma en een sleep om het leven, jongen. Ja, dat komt wel goed.